Oké, nou, dat is een fijne vergadering. Goed gedaan. Dan hier even de rondvraag. Meneer de penningmeester. Nee. Niets? Nee, dat is hoor, mooi. Niks. Dan kunnen we zo naar huis. Anneke, nog iets namens... Ja, ik heb nog een punt. Echt een geweldig punt eigenlijk, als ik eerlijk ben. Ik lag gisteren namelijk in bed en opeens wist ik het, weet je. We moeten een trainersbegeleider aanstellen bij ons op de club. Een trainers? Wat? Een trainersbegeleider. Ja, dat is het helemaal, weet je. Die begeleidt dan onze trainers met allerlei lastige dingen. Van kinderen met stoornissen en weet ik het wat. Dat is top. Dat is echt een geweldig idee. En het zegt ook iets over onze waardering vanuit het bestuur naar onze trainers. Goed plan, toch? Ja, leuk. Kees? Ja, maar wat kost zoiets? Nou, weet je, ik heb iemand in mijn gedachten die dat kan doen. Dus die heet Sven en dat komt helemaal goed. Die ken ik nog van de opleiding. Maar echt, ja, weet je, ik zie nu al die gezichten van die trainers als ze horen dat ze een trainersbegeleider krijgen. Top, man. Toch ben je hier ook happy van, Bram. Ja, ik word er heel blij van, ja. Zet even een begrotingje op de mail. Hè? Ja, dat is goed. Ja. Dat doe ik. Helemaal top. Ja. Prima. Weet je, ik wil toch nog even zeggen, mannen, dat ik er echt heel blij van word dat we dit soort dingen altijd zo lekker samen doen. Ja, dat vind ik echt top. Ja. Inderdaad. Iets drinken? Ja, lekker even een drankje doen. Ja.